Wat een gekkigheid zeg. Toen we het spel voor het eerst speelden, toen was het nog licht overdag, toen sneeuwde het nog niet. Jongen, yo, Ibrik en welkom bij City Skylines Seizoen 3. Dus als je een beetje opgelet hebt op mijn kanaal, dan zou je weten dat wij laatst gelivestreamd hebben. Er is laatst een nieuwe DLC uitgekomen, dus toen dacht ik, oké, laten we die even proberen. En, nou ja, met de livestream is aardig goed gelukt. Tegelijkertijd hebben we een beetje nieuwe mechanics geprobeerd. En onbewust hebben we, eigenlijk, ook onbewust voor mij, hebben we een nieuwe map voorbereid voor seizoen 3. Uiteindelijk heb ik ervoor gekozen om de map die we toen begonnen zijn, te gaan gebruiken voor dit seizoen. Nou, weet je, normaal gesproken zou je zeggen van, oké, ja, maar dan heb je dus een deel gemist. Dus ten eerste, nee, dat heb je niet gemist, want dat staat allemaal als livestream. En ja, weet je, je kan het gewoon terugkijken. Maar daarnaast wil ik dit seizoen een beetje anders gaan doen. Dus seizoen 1, dat was gewoon let's play, weet je wel. Kijken hoe ver we komen, bladibladibla. Seizoen 2 hebben wij heel erg rondgespeeld met mods, weet je wel. Seizoen 3 moet een beetje een combinatie daartussen gaan worden. Ik wil proberen zo ver mogelijk te komen zonder mods te gebruiken. Alleen, geef ik mezelf wel de toestemming om assets te gebruiken. Ja, dus wat is nou het verschil? Mods, dat zijn echt dingen die de gameplay veranderen. Denk bijvoorbeeld aan de first person mods. Dat zorgt drastisch ervoor dat je het spel anders speelt. Nou ja, ik bedoel niet dat ze veel gebruiken, maar als je in de first person zit, dan is het hele spel anders, weet je wel. De traffic manager mod. Dat soort dingen, dat zijn echt mods. Weet je, no pillar mod. Dat je geen pilaren hebt onder bruggen en dingen. Dat zijn mods. Assets, dat zijn variaties op huidige dingen. Stel bijvoorbeeld andere bussen. Andere trams in dit geval. Grotere wegen of zo. Dat zijn meer assets. Een ander treinstation. Nou, zoals je kan zien. We hebben een aardig lopend stadje. Een mooi trammetje erbij. Dit is heel standaard. Is niet hetgene wat ik wil gaan doen dit seizoen. We zitten trouwens op de Ice Islands map. Als je dat afvraagt. Dat betekent dat we een aantal extra dingen hebben. We hebben last van de vriestemperaturen. Van sneeuw op wegen. Allemaal dingen die we waar we rekening mee moeten gaan houden. Road maintenance hebben we sowieso. Maar ja, weet je. Het is allemaal gekkigheid. Dus hier zijn we begonnen. Zoals je kan zien. Dit gaat allemaal weg op een punt. Maar goed, dit hebben we hier gemaakt. Ik had hier wat industrie aan het begin. Dat industrie hebben we toen verhuisd hier naartoe. Ik heb hier een stukje farmland erbij. Laten we dit even een beetje weg gaan halen. Ik heb hier een klein soort van afslag dingetje gemaakt. Met wat industrie hier zo. Dit gaat ook weg. wij gaan dit seizoen proberen heel erg ervoor te zorgen dat dingen er mooi uitzien. Dat je echt het gevoel van, wow, weet je, niet die standaard, standaard shit zoals hier. Weet je, daar gaan we niet voor. Daarnaast wil ik gewoon, dus dat zijn de twee doelen eigenlijk van dit seizoen. Ervoor zorgen dat we het zo groot mogelijk maken, qua inwoners, weet je wel. Maar ook dat het gewoon echt fucking prachtig wordt. Dus ik ben al een klein beetje begonnen met iets wat ik niet in de livestream gedaan heb. En dat is dit. Bam! Kruispunt. Dat is vooral. Dit hier zo moet je even laten gaan voor een moment. Maar ja, we hadden eerst hier een kruispunt. Dat was hier. En dat was een 3-way, zeg maar. Daar heb ik een 5-way van gemaakt. het is een absurd groot kruispunt. Daartussendoor heb ik er bomen in neergezet. Weet ik wat allemaal. Geprobeerd ervoor te zorgen dat het een stukje mooier is. Maar goed, ja. Zoals je kan zien, dit hier zo gaat. We hebben 5-way. Het is een 5-way interchange, om het zo maar even te zeggen. Dat betekent dat je 5 verschillende afslagen hebt. Dus dit hier zo is de 1, dit hier zo is de 1. Dit hier zo is de 1. Dus dat gaat voor als we hier dingen willen gebouwen. Dit hier zo is de 1, dat is voor dit stukje hier zo. En aan deze kant, dat gaat dan weer verder de stad uit. Maar goed, weet je, wat gaan we hier dan mee doen? Nou, zoals je kan zien, ik heb dit hier zo. Al een beetje een outlay gemaakt.
Weet je, ik ben heel erg aan het plannen in mijn hoofd. Hoe willen we dingen gaan doen? Dus dit wordt ons main island. Ik ga een paar assets uit de workshop halen. Van die skyscrapers, weet je wel. Van die echt grote gebouwen. Die gaan hier. Dit hier zo gaat ook nog wel high density worden. Maar wat minder groot. Dus de hele grote gebouwen, die gaan we er niet tussenin knallen. Maar nog steeds wel gewoon vrij grote gebouwen, weet je wel. Dus het eerste wat je waarschijnlijk opvalt is dat dit hier zo ondergronds is. De manier waarop ik het gedaan heb, is ik heb hier een ondergronds wegennetwerk gemaakt. Een soort van spinnenweb, weet je wel. Om ervoor te zorgen dat het wat verkeer wat, ja, wat verzacht, zeg maar. Dus deze en volgens mij ook die. Weet ik niet zeker. Nee, deze. Maar goed, in ieder geval alles wat vanaf deze aangesloten zit, dat gaat dus in, zeg maar. Dus dat zijn de manieren waarop je de stad in kan komen. En op deze manier hoop ik dat ze dat een beetje te verspreiden. Hetzelfde geldt voor als je de stad uit wil. Daar kan je eruit, daar kan je eruit, daar kan je eruit. Nou, het is meer een wijk, hè. Daar kan je de wijk uit. En misschien doen we er hier nog wel eentje. Ligt er een beetje aan. Weet je, dat is fijn. Ik heb ook meteen een beetje zitten denken aan openbaar vervoer. Ja? Ik heb hier zo heb ik een vierleen met een tram erin. Dat is nieuw. Super vet hier, zoals je kan zien. Voorleen, rood met tram tracks. Dus hier gaan we een tram neerzetten. En hier heb ik een soort van rotonde gemaakt voor de tram. Het punt is namelijk dat de tram niet zomaar kan omkeren. Dat moet een kruispunt, of een punt hebben om te kunnen keren. Of een beetje aan moeten rondrijden. Maar... Weet je, ik zat te denken, oké, waarschijnlijk gaan we zo'nzelfde soort weg, gaan we hier ze ook bouwen. We kunnen dus ervoor zorgen dat, zeg maar, de trams hier wel kunnen oversteken, maar auto's niet. Dat is denk ik wel super, super handig. En natuurlijk gaan we hier dan ook paden, looppaden tussendoor doen. Maar op die manier probeer ik er dus voor te zorgen dat het verkeer zoveel mogelijk over de snelwegen heen gaat. Wat we erg gaan proberen is ervoor te zorgen dat het in verschillende secties zit. Dus we gaan hier waarschijnlijk een parallel weg naast leggen. Maar die gaan we eigenlijk zo min mogelijk verbinden. Misschien met looppaden nogmaals. Maar niet echt met normale wegen. Om ervoor te zorgen dat, stel als we hier een afslag bouwen, dat mensen dus niet hier zo door de stad heen gaan om vervolgens hier er weer op te gaan en dan zo te rijden, weet je wel. We willen dat ze dan over de snelweg heen gaan. Dus dat is een beetje het idee. En we zullen kijken hoe dat gaat werken. Maar... laten we beginnen met het zonen van het een en ander van huizen hier zo en alles. Dat daar niet. Maar dit hier zo wel. Zo, dit gaan we allemaal residential maken. Dus ik heb hier een district van gemaakt. En ik heb er een toerisme specialisatie in. Wat me opviel is dat deze nog niet vrijgespeeld was. Wat vreemd was, want volgens mij hadden die in het laatste seizoen vrijgespeeld. Maar ja... We moeten dat dus nog even bij elkaar zien te vogelen. Maar ik bedoel, het is toch een super mooie plek hier zo om hier hotelletjes te hebben. Dus ik ga hier wat hotelletjes neerzetten. Zo en zo. En ik bedoel, je wil natuurlijk ook gewoon hier kunnen wonen. Dus dat gaan we ook doen. En hier zo. En hier zo. Zo. Dan moeten we nog even een stroom hier zo zien te krijgen. Wat op zich ook de moeilijkste... taak niet moet wezen. Zo. Zo en zo. En dan gaan we die daar zo neerknallen. Voor het moment, hier, kijk. Dit wordt al aangesloten. Super chill. Dus wat we ook gaan doen, is we gaan proberen ervoor te zorgen dat we alle monumenten kunnen bouwen. Ik heb ondertussen alle unique buildings heb ik vrijgespeeld, zoals je kan zien. Dat is super goed nieuws. Dat betekent dat we gewoon alle monumenten kunnen bouwen zodra we ze vrijgespeeld hebben. En dat, om ze vrij te spelen moeten we ten eerste 65.000 populatie halen. Maar we moeten ook al deze gebouwen geplaatst hebben. En dat zijn er een hoop. Ze zijn groot. Ze zijn mega lomp. Maar we willen ze wel plaatsen. Kijk, dit is een vrij groot gebouw wat ik eigenlijk niet wil hebben. Dat wil ik hier hebben. Maar ik bedoel, iets ertussenin, zoals dit... Ja, dat kunnen we prima hier zo kwijt. Dus als we eens even een mooi plekje zien kunnen vinden. Bijvoorbeeld hier zo of zo. Kijk. Dan kunnen we die daar zo neerzetten. Even kijken. Laten we...
Laten we hier zo de stroomkabel neerzetten. Oh, waarom? Waarom doe jij het niet? Er moet nog één hoger, denk ik. Omhoog. Ah, dat werkt ook. Oeps. Even het spel pauzen. Maar goed, zodra dit dan een beetje loopt, dan kunnen we dat stuk aan de overkant kunnen we weghalen. Want dat is, ja, eigenlijk is dat gewoon volledig tijdelijk. Is niet hetgene wat wij willen hebben hier zo. Zo, maar goed. We moeten even een basisschool ergens neerzien te krijgen. En zoals je kan zien, het zorgt een beetje voor rare zoning. Want we hebben een vrij apart manier van het neerleggen van onze zones. Dat heb ik expres gedaan. Kijk, hier gaan dan vreemde gebouwen komen. Dus daar kunnen we prima een basisschool neerzetten. Ja, dat heb ik expres gedaan. Gewoon om ervoor te zorgen dat het wat interessanter wordt allemaal. Het is een beetje de bedoeling dat we een interessante stad hier gaan bouwen. En ja, op die manier hoop ik dat een beetje te doen. En dan gaan we hier weer wat commercial neerzetten. Zo. En zo. En ja, op die manier gaan we gewoon echt een mega super awesome, te gek stadje bouwen. Dat is de bedoeling. Dus laten we nog even een unique building erbij zetten. Even kijken, courthouse. Die heb ik laatst vrijgespeeld. Official park. Oei. Dat is wel leuk. Observatory, dat is niet echt slim dat we die in de binnenstad bouwen. City services. Oh, dat is een vrij groot gebouw, maar dat kunnen we wel ergens kwijt, denk ik. Ja, dat zal dan hier worden. Dat schiet niet echt op. Oké. Ja, het is echt een te groot gebouw gewoon. Ik weet niet, ik vind dit wel een leuk plekje eigenlijk. Alleen dan zit deze weg natuurlijk hier in de weg. Ja, weg zit in de weg. Special Radio Occupied. Oh, die moet ook nog even weg. Kijk, dat vind ik wel een leuke plek daarvoor. Ja, toch? Jawel. Oké, dan moeten we dit wegje even terugleggen. Laten we deze doen. Zo. En dan... Bam, dat ziet er niet uit. Jij moet ietsjes terug. Hou. Jij moet eerst eens even recht. Zo. Kijk eens aan, dat is al beter. Niet veel, maar wel een stukje. Je hebt geen stroom, dat klopt. Dat gaat nog wel komen. Niet te veel... zorgen over maken. We moeten even voor zorgen dat mensen niet doodgaan hier. Dat is wel een handige op zich. Zo. Ja, ik mag daar. Waar? Woe. Dat is natuurlijk van grote. Het ziekenhuis. Het ziekenhuis. Dit is wel een mooi plekje daarvoor. En dan de police. Zullen we die gewoon hier zo neerzetten dan? Sure. Let go. Maakt dat verbinding? Dat maakt verbinding. Kijk eens aan hoe prachtig. Maar goed. Als het goed is, zouden jullie daar naartoe moeten. Want er staan mensen in de fik. Dus nog een dingetje. Is warmte. Warmte is echt essentieel. Het is essentieel. Nou ja, als je niet over wilt produceren aan elektriciteit. Maar ja, heat output 120 megawatt. Dat is wel oké. Als we kijken, warmte, heating available. Oh, dat is bijna tot onze max. Oké, dat is goed om te weten. Maar ja, normaal gesproken hebben mensen hebben warmte nodig, weet je, want het vriest. Dus dat kan je doen door elektriciteit. Maar je kan het ook doen door warmte, warm water, zeg maar, op die manier. Daar zorgt dit gebouwtje voor. Dit gebouwtje hier, de boiling station. En ja, dat zou allemaal wel prima moeten werken. Olie, gebruikt het olie? Oké, dat is goed om te weten. Maar goed, in ieder geval, ik ga dit een beetje laten groeien. En dan zijn we zo terug. Dus zoals je kan zien, het stadje hier is lekker aan het groeien. Ja, de meeste gebouwen, tenminste, we hebben al aardig wat gebouwen die max level zijn. We hebben, ik heb er een aantal unique buildings bij gezet. En het begint een beetje mooier te worden en alles. Ik heb meteen wat extra gedaan. Jongen. Echt, dit stuk heb ik erbij geknald. Dus uiteindelijk heb ik ervoor gekozen om deze weg als service sectie voor dit stuk te gebruiken. In plaats van dat we hem doorgaan trekken hier naartoe.
Waarschijnlijk gaan we hier ergens een kruispunt maken die dan zeg maar een snelweg deze kant op gaat krijgen. Maar goed, zoals je kan zien, ons kruispunt weet aardig al het verkeer te handelen, dus dat is altijd fijn. Ik ben ondertussen al begonnen met het wat weghalen van de industrie hier en het wat weghalen van de huizen hier zo. Want dat zijn natuurlijk de twee dingen die wij moeten gaan herbouwen, om het zo maar even te zeggen. En ja, weet je, ik had het natuurlijk over hoe ik dit seizoen meer wil laten lijken op, zeg maar, cosmetische dingen. Laat me even uitleggen, tenminste laten zien wat ik daarmee bedoel. Dit is een beetje wat ik daarmee bedoel. Dus zoals je hier kan zien, wij hebben hier een spa hotel en we hebben hier een aantal van deze restaurant piers, marina, fishing pier. Dit soort decoraties eromheen, van deze stenen. Het is een beetje een gekke texture, maar op zich, ik stoor me er niet zo aan. Misschien jullie wel, dat zou best kunnen. Dat zijn de dingen die wij heel veel willen gaan doen. En ik heb het hier ook al meteen een stukje erbij gedaan. Ik heb hier de Grand Library, Grand Library neergezet. en hier een universiteit. Ik weet niet of ik die hier ga houden, maar voor het moment is dat wel een prima locatie. Maar gewoon bijvoorbeeld allemaal stenen hier zo tegen de kust aan. Met bomen ertussendoor, weet je. Dat zijn de dingen die we willen gaan doen dit seizoen. Ik heb hier een hele bomen ertussendoor gezet. Ik heb ondertussen hier tussendoor heb ik ook een pad neergeknald. Zoals je kan zien, het wordt druk hier bij de busstop. Over busstop gesproken. Ik heb wat openbaar vervoer dingen erbij gezet. Nou hebben we hier over deze weg hier zo. Deze vier lane hebben we zeg maar een tram. Die best wel goed gebruikt wordt. En dan hebben we vier verschillende buslanes. Dus eentje gaat er zo. En eentje gaat er zo. Ze gaan allebei beide kanten op. Dus eigenlijk zijn het er vier. En hetzelfde geldt voor hier zo. Dit is wel beter te zien. Dus er gaat er eentje met de klok mee en eentje tegen de klok in. Voor dit rondje zeg maar. En hier precies hetzelfde. En het is wel grappig. Op zich gebruiken de mensen dat best wel goed. Dat ze dan bijvoorbeeld hier op de bus stappen. Als ze dat plezier uit, gaan ze op de tram. En dan rijden ze bijvoorbeeld met de tram hier naartoe ofzo. Het is best wel grappig hoe dat allemaal gebeurt. En hier ondergronds hebben we allemaal wegen natuurlijk weer om ervoor te zorgen dat het verkeer een beetje gesplit wordt. Dus dat is super chill. Nou heb ik ook hier en daar alvast wat metrostationen neergezet. Dus even kijken of we er een paar kunnen vinden. Ik weet dat die hierin zit. Metro station. Even kijken. Ik kan wel een beetje zien hoe ik een beetje ondergronds de metro heb uitgelegd. Hier hebben we er nog eentje en hier hebben we er nog eentje. Dus deze gaat dan bijvoorbeeld meer die kant op. Deze gaat hier onder het water door. Gaat naar dit eiland toe. Deze dus gaat naar dit eiland toe. Waarschijnlijk deze ook. En dan zullen we denk ik op deze weg hier zo nog een metrostation hebben. Die gaat wel dan weer naar dit eiland toe. En dan, je weet wel, een beetje goed georganiseerd gebeuren. En die gaan allemaal hier samenkomen. Waarschijnlijk gaan we hier ergens het centrale station gebeuren gaan we bouwen. Daar heb ik al een asset voor, dus dat is prima. Daar hoeven we verder eens geen zorgen over te maken. Maar goed, ja, het gaat lekker. Ik denk niet dat we kunnen klagen op zich. Over hoe dingen gaan. Ik bedoel, ik heb hier wat bomen neergezet naast de hospital. En het is nou. Ik bedoel, we hebben nou een aardig stukje hier zo. Ik denk dat we als we binnenkort weer wat. Wat areas vrijspelen, dat we dan bijvoorbeeld hier verder kunnen gaan. Want ik bedoel, nou het halve eiland maar, dus dat scheelt niet op. Of dat schiet niet op. Maar ik bedoel, we kunnen vast wel hier gaan plannen over hoe we de weg hier naartoe willen hebben. En bladibla. Ik dacht namelijk, als we dit hier zo echt een volledig kruispunt gingen maken voor alleen kruisend verkeer. Dus zeg maar, dit gaat daarin en dit gaat daarin en daarin en daarin. Dat dan dit kruispunt een beetje te druk zou worden. Maar goed, ja, dat is een beetje hoe we zitten momenteel. Ik hoop dat je het leuk vindt dat we weer een nieuw seizoen van Cities hebben. Ik heb er zeker wel aardig wat zin in. En ben benieuwd wat dit seizoen gaat brengen. Dus ik ben erg benieuwd wat jullie ervan vinden nogmaals. En dan gaan we het hierbij houden voor vandaag. Dan wil ik je bedanken voor het kijken. Gek gebouw dit. Heel gek gebouw. Wel ziek. Dat is wel een mooi dingetje. Ik wil bedankt voor het kijken. Ik hoop dat je het leuk vond. En dan zien we de volgende keer gewoon weer terug bij Cities. Skylines seizoen 3. Ja? Oké. Later.